Bij opgravings bij Marsum zijn al je voorwerpen gevonden uit de IJzertijd en de Romeinse tijd. En dat is bijzonder, want het nota gingen onderzoekers er altijd vanuit dat wijnen en Libiën in die tijd alleen op terpen mogelijk waren. Maar bij Marsum is net een terp. Friezen drinken landelijk het vaakste alcohol als ze last hebben van stress op het werk, hier op de Fjouwer. Dat blijkt uit onderzoek in opdracht van een verslavingskliniek in Limburg. Nevens de kliniek zou het erom lezen kennen dat Friezen nou net zo makkelijk uitrieën. Sportvisserij Friesland roept mensen op visjetten zo gauw als mogelijk te melden. Door het warme waar zit er minder zuurstof in het water of is er minder wetter. In wat woorden zorgen dat al voor een soort derde visk. De kan 24 uur daags bellen worden met het milieualarmnummer. Judoka Miranda Wolfslag is door het judoboen onweest voor het wereldkampioenschap in Rio de Janeiro. Tegeer met jouw concurrente Birgit Ente wie Wolfslag in de race voor een plak op het WK. Uiteindelijk kregen beide judoka's een ticket. Het is Wolfslag haar eerste grote toernooi. Joe nog lang zoel en kans op een tongenbui. Vannacht is het droog met een temperatuur van zo'n 15 graden. Morgen droog waar en geregeld zinnen. Het wordt dan zo'n 26 graden.